Welkom weer bij Allotria TV, dames en heren. Het programma wat de gezelligheid terugbrengt. Zo tussen nieuwjaar en de Pasen in bereiden we ons voor op de vastelavond. Met zittingen, met feestavonden, morgen, noem het maar op. Dan natuurlijk het groetfeest van vastelavond zelf. Met een optocht en een stoet. En daarna nog wekenlang op diverse plaatsen in België, maar ook in Nederlands Limburg, stoeten en optochten. Dit jaar, helaas, heeft het seizoen maar heel kort geduurd. En dat is eigenlijk een beetje jammer. We willen nu toch nog een beetje, voor de lui die dat allemaal moeten missen, willen we toch nog een beetje in de sfeer houden. En we nemen nu daarom met naar het buitenland toe. We holen de vastelavond van het buitenland heen naartoe. En dan zal je misschien eens denken, Rio de Janeiro. Nee, nu. We gaan naar Tokio. Asakusa, zo heet het plaatsje. Dat is een buitenwijk van Tokio. En daar houden ze op 25 augustus, ieder jaar op een soort samba festival optocht in carnavalsfeer. Ik weet niet wie het anders moet uitdrukken. Het begint, de optocht althans, begint met politieagenten en met boeven. Nee, dat echt natuurlijk. En het eindigt met een samba band. En daartussenin, ik moet u vertellen, pak ik maar een geleesje erbij, dat je jasje uit, want het wordt heel warm. We gaan samen naar Asakusa in Tokio, Japan, voor de samba vastelavondsoptocht. Allotria. Ja, dames en heren, en dat wordt dan de samba-optocht uit Asakusa in Tokio, Japan. Leuk wordt het, hè? Gans anders dan op me verwacht. Ik zou zeggen, blijf kijken. De volgende keer over weer een gans ander filmpje over weer gans anders. En onthoud het goed. Allotria TV brengt de gezelligheid terug. Dag!